Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag de 20e juli. En dit is het nieuws in Zeeland van vandaag. Deze strand is mooi, heel erg mooi. We hebben er zin in. Ja. Het is zomer, het is lekker weer en weekend. Kortom, de stranden liggen vol met Zeeuwen en met vakantiegangers op zoek naar verkoeling. Ja, gelukkig wel. Daar zijn we aan toe. Was even wachten wel, hè? Ja, zeker. Weken, misschien wel maanden voordat het mooi weer is. En nu dus zorgeloos genieten in het zand. Maar als iedereen hier op het strand is, hebben inbrekers natuurlijk vrij spel. Wel een beetje op voorbereid, hè? Want je weet het nooit tegenwoordig. Tegenwoordig? Ja, tegenwoordig is het alleen maar erger geworden, hè? Vroeger konden we de deuren open laten, maar dat is het niet meer, hè? Uit een enquête blijkt dat 2 op de 3 Nederlanders zich geen zorgen maakten over een inbraak tijdens hun vakantie. Daar heb ik geen idee van, gelukkig. Wel hebben veel mensen maatregelen genomen. Als wij echt op vakantie gaan, dan letten de buren een beetje op. Die komen elke dag bij ons binnen. Ja, we hebben wel van die tijdschakelaars, dat de lichten automatisch aan en uit gaan. En wij hebben ook wel een inbraakbeveiliging met externe bewaking eigenlijk. Meer dan de helft van de Nederlanders gaat ervan uit dat hun buren een oogje in het zeil houden tijdens hun afwezigheid. En in Tolen kunnen ze dan vertrouwen op de buurtwacht. De poorten heeft slot. Dagelijks lopen de leden van de buurtpreventie Tolen hun rondje. En in de vakantieperiode zijn ze dan extra alert. Eigenlijk op de dingen die anders zijn dan gebruikelijk. En dan met name de geparkeerde auto's, deuren open, dicht. De dingen die anders zijn dan gebruikelijk. En voor iedereen die onbezorgd op het strand wil liggen, hebben ze nog wel een advies hoe je je huis het beste achter kan laten. Afgesloten sowieso. Afgesloten en ook met deze hoge temperaturen de zonkant afsluiten. En ja, gewoon goed op slot doen. Goed afsluiten. Een man op het dak in Goes trok afgelopen nacht veel bekijks van omstanders. De man vertoonde volgens de hulpdiensten verward gedrag en klom uiteindelijk zelf weer naar beneden. Weinig wind, maar toch een prachtig gezicht. De Van Loon Hardzeildag op het Veerse Meer. Tijdens de bijna 100 jaar oude wedstrijd streden allerhande historische platbodems om de wisseltrofee. En, net als bij de eerste keer in 1928, kregen alle schippers een fles jenever. Dit zijn beelden van Zeeuws-Vlaanderen. Hier worden op steeds meer plekken snijbloemen en bloembollen geteeld. Uit cijfers van het CBS blijkt dat deze sector in heel Zeeland de afgelopen 5 jaar met een derde is gegroeid. De PvdA GroenLinks-fractie in de Provinciale Staten vindt dat geen gewenste ontwikkeling. Ten eerste vinden we dat de landbouwgrond gebruikt moet worden voor voedsel. En daarnaast de teelt van bloembollen en snijbloemen gebeurt met heel veel chemie, met heel veel bestrijdingsmiddelen. Veel meer dan met voedselgewassen. En er zijn heel veel aanwijzingen van de laatste tijd dat dat enorme gevolgen heeft voor de gezondheid van mensen. Zo blijkt uit recent onderzoek dat er in de Bollenstreek veel meer Parkinson voorkomt. Wij zijn bang dat het een tweede Bollenstreek gaat worden in Zeeland. Dat willen we echt niet. Toch denkt land- en tuinbouworganisatie ZLTO dat het allemaal niet zo vaart zal lopen. Het zijn, als we gewoon kijken, gaat het om enkele honderden hectares in Zeeland. Dus dat is 0,023% van het totale landbouwareaal. Dus ja, we hebben het over hele kleine arealen. Maar waarom neemt de bloementeeltsector in Zeeland eigenlijk toe? Afgelopen jaar hebben we denk ik een bijzonder jaar gehad met al heel veel nattigheid. En dat heeft er eigenlijk voor gezorgd dat eigenlijk de bloembollentelers in Noord-Nederland gewoon gekeken hebben in heel Nederland van waar kunnen we nu die bloembollen het beste kwijt nog. Waar zijn er nog droge stukjes in Nederland. En dat heeft er ook wel voor gezorgd dat je een toename hebt gezien van afgelopen jaar van de bloembollen ook in Zeeland. De PvdA GroenLinks heeft vragen gesteld aan de provincie om de groei van de sector aan banden te leggen. De provincie heeft inmiddels geantwoord en zegt de groei van deze sector niet te willen tegenhouden. Steekje voor steekje borduren deze vriendinnen uit IJsendijke de namen van 47 gesneuvelde militairen op vaandels. De militairen kwamen bijna 80 jaar geleden tijdens de geallieerde veldtocht om bij een explosie op een boerderij in de polder van IJsendijke. De exacte oorzaak van die explosie is nooit bekend geworden. We willen, als het 80 jaar herdenking is op de boerderij bij Dobbelaren, willen wij de soldaten die daar gesneuveld zijn weer eens extra naar voren halen om ze te herdenken. Dat we niet vergeten dat zij naar hier zijn gekomen om te bevrijden. En dat ze daar jammer genoeg
hun leven bij hebben gelaten. 1 keer in de week komen de vrouwen bij elkaar. Ze zijn al sinds september bezig. Maar ja, de uren vliegen voorbij hoor. Het is altijd gezellig. En doe je er 3 letters op een dag of 5, dat maakt allemaal niet uit. Nee hoor. De vaandels moeten wel 19 oktober klaar zijn. Dan wordt de explosie herdacht. Het is dan ook 80 jaar geleden dat West-Zeeuws-Vlaanderen werd bevrijd. Het hele weekend zijn er dan herdenkingen en activiteiten rond de bevrijding. Blijven sprinten! Hey! Voetbalclub Hoek heeft de eerste oefenwedstrijd onder leiding van Gerard de Nooijer als nieuwe trainer verloren. De beloften van KA Gent waren met 5-4 te sterk voor het hernieuwde Hoek, waar deze zomer een elftal aan nieuwe spelers binnenkwam. Nou ja, soms wel eens goed als dat er nieuwe jongens zijn in een groep, hè, zodat het ook de frisheid weer terugbrengt in een groep. We hebben heel veel spelers gehad die 5, 6, 7 jaar en goed gedaan hebben. Maar soms moet je ook wel afscheid nemen van spelers die te lang zitten hier zo. En het gaat niet om hun prestatie, maar het gaat wel dat je weer nieuw elan krijgt, nieuwe energie. En dat is wel gebeurd. Oud-prof de Nooijer wil Hoek naar zijn hand zetten, maar verwacht dat het een project van de lange adem wordt. Je moet alle stromingen in de club moet je proberen op één lijn te krijgen. En daar zijn we echt al maanden mee bezig. En dat zal nog wel maanden, misschien wel een half jaar kosten om dat voor elkaar te krijgen. Maar het gaat wel lukken. En als dat lukt, dan gaan wij in ieder geval meedoen richting de bovenste plekken. Als dat niet gebeurt, dan wordt het heel lastig. Over een maand begint de Nooijer met Hoek aan het nieuwe seizoen in de 3e divisie. Het Goes van tweelingbroer Dennis de Nooijer is de eerste tegenstander. Het was een warme dag vandaag met maximumtemperaturen van 27 tot 30 graden. En plaatselijk in de ochtend en ook deze middag kwamen er enkele lokale regen- en onweersbuien tot ontwikkeling. Aan het begin van vanavond is het even droog, maar later vanavond en vannacht is het opnieuw wisselend bewolkt en krijgen we ook opnieuw weer te maken met buien, soms ook weer met een klap onweer. Het koelt erbij vannacht niet verder af dan 18 tot 20 graden. En morgen staat er een matige tot vrij krachtige westenwind. En we hebben daarbij eerst nog enkele buien en wisselend bewolkt weer. Maar vanuit het westen wordt het geleidelijk vrij zonnig. En dan zal het op de meeste plaatsen droog blijven bij een maximumtemperatuur van 20 tot 22 graden. De dagen daarna ligt het kwik ook rond de 20 of 21 graden. Met op zich aardig weer en ook redelijk wat zonneschijn. Alleen op dinsdag hebben we wel te maken met enkele buien. Zometeen tijd voor het nieuwsoverzicht in Zeeland van de afgelopen week. Dus heel graag, tot zo.